hebben een zorgboerderij, maar eigenlijk van alles. Van wenning, dagbesteding, squala, winkel, productiewerk. Dus ja, ik kan het eigenlijk zo breed het haast net betekenen. Je bent wel heel iets begonnen, of net? Klopt, echt heel iets. Bij u in de huis, mij logeren voor bij mijn verstandelijke beperking. En eerst in de weekend, dus dan komen er dus 2 bij. Op een gegeven moment weer wat om vragen, fjouwer. Totdat alle weekenden vol zitten en kermekes vol met stapelbijen. Toen zijn we nog maar een beetje uitbreiden. Wat vind je van deze zorgboerderij? Ja, ik vind het wel leuk. Ik vind de sfeer uit wel gezellig en zou het wel gezellig op de groep is. En ja, dat is wel, ja. Ik vind het wel leuk om te wezen. Toen hebben we er een stuk bijgebouwd en ja, ik dat weer vrij snel vol, want die bijen hebben we natuurlijk rutter. En van logeren wonen ze oer naar Wending, dus ze weten nou bij ons. Ja, je hebt thuis heel veel honden. En hier hebben we heel wat anders. Wat hebben we hier in de beleefdheden? Schapen, kippen, ganzen, daar. Ganzen, ja. Achter koeien, melkkoeien. En de varkens. Ja, mooi spul. Wat is er zo mooi op het werken op een zorgboerderij? Nou ja, lekker met de beesten en ik zeker met de meesken. De combinatie is superleuk. Dat ze lekker boeten binnen, lekker de seizoen mijn meidje. Nou, dat is geweldig natuurlijk. Nou, hij hoort open dag. En daar hebben we het eigenlijk even nog vastgeknoopt de opening van de beleefweide. En daar staan we hier nou bij. En dat is, de beleefweide is echt van mensen die even langs fietsen. Dan kan ik eens even bij de beestjes in om ik te integreren in ons bedrijf. Nou, wij vinden het heel erg mooi, want die mensen komen voor een rondleiding en die rennen hier op de hiem en die denken, dit vind ik een mooi plakje, hier viel ik mee thuis. Dus het had heel erg mooi gevoel te maken zien. En dan zeggen wij van, goh, hebben we een plakje. En als ze zich hier lekker vielen, dan haast ik de juiste omjouwing om te groeien. Dus dan kan mensen weer beter worden of zich lekkerder vielen. En als die lekker viel, dan kun je bijvoorbeeld ook weer een stapje de maatschappij in. Dus dat is eigenlijk wel in het kwad waar wij blij van worden.